Hip-hop. Hey, joh, draai je masker, rij je tweede identiteit. Wat is het feit dat de menselijkheid probeert te stappen de realiteit door onder anders te gedragen? Met een beter imago, pees dat ze er wel gaan geraken. Het is de hel, nu stel, iedereen is schizofreen, meerdere personaliteiten door elkaar heen verminkt. Je hoopt de persoon te zien dat uitblinkt, veel beter, zonder sterker en sportiever dan de rest. Ja, dan verlies je ook constant, dat doe je echt je best. Ik ken een kerel noemt Tom, is alles behalve stom, vriendelijk en je mullen. Maar in de rek is het andersom. Samen met de gang, ja, toen stond stoer. Maar alleen moest de eten smeten met blote knieën op de vloer. Dan is het nogmaals aan mijn toer voor de vraag te stellen. Waarom draag je een masker? Zie je dingen dan anders? Zie je liever geliefd voor de persoon die je niet zit? Tot mijn grootste spit vind ik niet alleen een hypocriet. Het is lachen en staat, laat de woord. Ra! Klinkt lekker geweldig, ik heb bommen dat explodeert in de oorlogsveld. Ja, wij het daar niet heel veel woon voor je te verwoorden, maar je kunt je niet veroorloven. Voor je status te verliezen. Je hebt te dijgen of te kiezen, de tit gaat te twisten. Draai je een masker!